Een paar jaar geleden was dit nog een hele normale woonboerderij, maar sinds Philippe en Lotte hem kochten is hier heel wat gebeurd. Zij toverden dit om tot boerderij De Grote Liefde aan de Dokkumer E, de perfecte plek om even lekker te onthaasten. En hier vind je van alles. Een enorme woonkamer, een grote leefkeuken, een bioscoop, een fitnessruimte, een werkplek, maar ook buiten wandelpaden, een briljante tuin, een buitenkeuken, een vuurplek, een hot tub, van alles en nog wat, zelfs een sauna. Dit moet je echt zien, dus kom met me mee. Hey, Carina. Superleuk om hier te zijn. Dank je. Wauw. Nou, Philippe, vertel eens, wie ben je en waar kom je vandaan? Ik ben Philippe, ik ben 33 jaar oud, ik kom oorspronkelijk uit Hilversum en nu woon ik met Lotte hier aan de Dokkumer E. En Lotte, hoe zit het bij jou? Ja, ik ben Lotte. Ik moest gisteren dus even nadenken hoe oud ik ben, maar 32. En ik ben geboren in Rotterdam en daarna naar Amsterdam gegaan en heel lang gewoond, gestudeerd. En nu wonen we bijna een jaartje hier in Bedaard. Van Amsterdam naar Bedaard, echt een hele grote stap. Hoe kwamen jullie hierop? Nou ja, dat is wel leuk. We gingen naar een vriendinnetje en haar ouders hebben een heel mooi huis in Frankrijk. Heel mooi landhuis, heel grote ruimte, veel groen, konden heel veel buiten zijn. En toen reden we terug en toen zeiden we tegen elkaar wat heerlijk om zo'n plek te hebben. Om zoveel ruimte te hebben, daar hebben we heel erg van genoten. Alleen was het wel een stukje rijden, het was 8 uur rijden om weer naar Nederland te komen. En we dachten, we willen ook wel zo'n plek, maar dan wat dichterbij. Ja. En toen zijn we eigenlijk op boerderijentour gegaan in heel Nederland. Ik denk dat we er samen een stuk of 9 of zo bekeken hebben. Ja, zo rond de 10 denk ik. Ja. En toen kwamen we op een gegeven moment, vond ik deze op Funda en toen zei Lotte, ja, ik kan helaas niet. Dus, Ik moest werken, dus ik kon niet, maar jij ging wel kijken. Ik ging wel kijken. En dus we liepen hier rond en het stond al denk ik 2 jaar lang te koop en dan had er een, want het was verzakt aan de voorkant. En, je hebt recht van overpad, dus je moet echt over het erf van een boer heen om hier te komen. Vinden wij juist de charme hebben, maar dat... Voor sommige mensen misschien een belemmering, maar voor jullie niet. Maar ik denk dat het grootste ding wel was dat het was gewoon een beetje oud pand. En dit was precies, zeg maar, het voldeed aan alle eisen. Ja, oké, we gaan het doen. Maar op dat moment liepen er mensen rond, om ook de boerderij te bekijken. Dus ik ging Lotte bellen, ik zei, dit is helemaal fantastisch, dit moeten we echt, denk ik, dit moeten we doen. Maar er liepen ook andere mensen rond en die waren ook geïnteresseerd, die waren voor de 3e keer komen kijken. Met aannemer. Met aannemer. Ja. Maar wat gebeurde er nou? Dus die zaten ook de hele tijd mij en onze rondleiding te storen. En op een gegeven moment zei we willen heel even praten met je. Dus ik zei, doe je ding. Met de makelaar. Met de makelaar. Dus ik liep weg. En die makelaar, dus ik liep er zo'n beetje half achteraan. Ik zou luisteren. En ze zei, we willen graag toch een bod uitbrengen. Het stond te koop voor 6 ton volgens mij. Dus van 75. Dus ik heb gehoord dat het is. Dus ik wist precies wat ze boden. En ik zei, dit is top, want het deed alles. Dus het hele lijstje voldeed. En toen hebben we een bod gedaan. Heb je er gewoon overheen gebogen? Ja. Het was in eerste instantie niet het idee om in Bedaard te wonen, want we hadden gezegd, dat wordt dan onze vakantie, hoe noemen we zoiets ook weer, pétitaire. Ja, jullie wilden een tweede woning om te verhuren. Nou, dat was helemaal niet om te verhuren, maar gewoon om dat we
de hectiek uit Amsterdam kunnen ontvluchten. Maar uiteindelijk is het een beetje geëscaleerd, want jullie wonen hier, dit is niet een tweede woning geworden. Jij bent psychologe Ja. en toen dacht je, misschien is het toch wel leuk om in Friesland psycholoog te worden. Ja, ik zit nou ook na te denken. Ik weet eigenlijk niet meer precies hoe dan opeens die switch is gekomen. Maar er is dus ergens een switch gekomen dat we ook dachten, we gaan hier dan wonen. Volgens mij omdat we gewoon het huis in Amsterdam hadden opgezegd. We huurden daar. En dan was dit de plek die we hadden. Ja, waarom zou je dan niet gaan zitten? Maar als ik het goed begrijp, werk jij dus nu in Friesland. Maar Philippe, wat doe jij en waar werk jij? Ik ben geboren getogen in Hilversum en daar heb ik ook eigenlijk mijn hele bestaan opgebouwd. We hebben daar een hotel-evenementenlocatie, Gooiland. En daarbuiten ben ik ook nog ben ik eigenaar van een duurzame afvalbakken, Bin, de afvalbak. Maar dat is dus in Hilversum. Dat is in Hilversum, ja. Dus jullie hebben 2 huizen en 2 verschillende banen op 2 verschillende plekken. Ja, dus we hebben eigenlijk een geforceerde latrelatie. De helft van de tijd ben ik hier met ons kindje en jij in Hilversum. Ja. En de andere helft van de tijd zijn we hier samen. Dus maandag en dinsdag, maandagochtend ga ik heel vroeg weg. En dan slaap ik in Hilversum in het hotel. En dan dinsdag, woensdag rijd ik weer na het eten terug. Ja. En dat gaat, als je echt verplichte latrelatie. Je had toch nooit kunnen denken dat je leven zo zou lopen? Nee. nee. Nee, echt niet. Nee, als iemand me dit had verteld 5 jaar geleden, had ik diegene heel hard uitgelachen. Had ik niet geloofd. Ja, nou wordt straks de vraag, hoe gaan we straks verder? Ja. En waar? Nou, dit is dus de woonkamer. En eigenlijk was dat een hele grote ruimte. Dus hebben we ervoor gekozen om hem op te splitten met een haard in het midden. En heel stereotyperend hebben we hier de mannenhoek met tv om lekker Formule 1 en voetbal te kijken. En mijn vrouwenhoek om thee te leuten met de dames. Gezellig. Ja, zullen we even thee leuten? Ja, is goed. Zal ik dan maar gaan op de mannenhoek gaan zitten? Doe jij dat maar. Ja, top. Ik vind het zo bijzonder dat jij gewoon je baan hebt opgezegd in het westen, hier naartoe bent gekomen. Jij hebt echt voor deze regio gekozen. Maar wat vind je nou het mooiste om hier te wonen? Ja, waar moet ik beginnen? Er zijn hier zoveel redenen waarom ik het hier echt heel fijn heb. Ten eerste hebben we hier heel veel ruimte. Dus we kunnen onze families ontvangen. We hebben heel veel vriendenweekenden gehad. Oud en nieuw hebben we bijvoorbeeld hier gevierd met 10 vrienden. Dat is echt één groot feest. Ik hou er echt ontzettend van om iedereen bij elkaar te hebben. En om samen te genieten van de natuur, van deze plek, van het lekker naar buiten kunnen. Ja, ik zit het liefst heel de dag buiten in de zon. Dus ik kan mijn geluk niet op, want ik kan hier elk moment van de dag buiten zijn. Ja, want jullie hebben ook echt een prachtige tuin. Hebben jullie die zelf aangelegd? Nee, dat hebben we niet zelf gedaan. Er is echt een hele fijne tuinman die daar een heel mooi plan voor had bedacht. En zo is dat nu uiteindelijk geworden wat het is. En Philippe heeft heel slim nagedacht om de sauna op een plek te hebben waar we precies de zonsondergang hebben. Dus het is ook een hele fijne plek om te zijn. Ik ben er het liefst. Wat is je lievelingsplek in de tuin? Eigenlijk vooral waar de zon staat. Daar ben ik. Ja? Ja. Echt een zonaanbidder. Ja, zeker. Superleuk. It's a puzzle what I'm feeling. And the numbers don't add. Waar staan we? Ja, in onze gym. We houden enorm van sporten. Dat deden we ook in Amsterdam heel veel. Dus die hebben we maar gewoon gelijk meegenomen. En wel een beetje in de stijl van het huis. En volgens mij, je bent een gepassioneerde ondernemer, je werkt hard. Maar volgens mij heb je ook echt heel veel hobby's. Een paar. Heb je vrije tijd überhaupt? Ja, daar zorg ik wel voor. Okay. Nee, ik hou van vliegen, dus dat doe ik opdrachten in mijn eigen kistje. Oh, leuk. Ja. En bijvoorbeeld e-foilen hier in Burdaard op de Dokkum-E. E-foilen? Ja, e-foilen, dat is op een surfplank, die komt omhoog, er zit een vin onder, elektrisch. Ja, als je daar over de E scheren samen met Lotte, dan heb je alle
koppen in Breda denken, wow, wat is dit? Want Ja. dat kennen ze helemaal niet. Dus dan krijgen we allemaal leuke vragen en reacties. En dat, En dan denken de mensen, dan heb je die 2 gekke Amsterdammers weer. precies. Laat ik los. Als jij me geen waardering geeft, dan houd de liefde op. Anders laat ik los. Ik laat je los. Schat, dan laat ik los. Nou, misschien herken je het hier wel, de hal en ook deze kamer. Want Fleming heeft hier zijn clip opgenomen. Oh ja? En die werd hier achterna gezeten door zijn vriendin. Oh, Ja, geniaal. Leuk zeg, dus dat is gewoon hier gefilmd. Ja. Wat cool. Zijn er nog meer bekende Nederlanders die hier zijn geweest? Nou, Rien Schatema heeft hier gewoond. Ho, ho, koleren. Ho, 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 ho. Trap niet tegen ons zere been. Oh, Ja, ja? kwamen wij toevallig. Hij had ook echt een podium gemaakt, dat was daarachter. En daar kon hij zijn... Hij woonde hier Hij gewoon? woonde hier, ja. Oh, wat grappig. Ja. En de vorige bewoners, hij zocht het, zeg maar, op, hè, het sociale leven en de mensen. En de mensen die hier, van wie wij het gekocht hebben, die Ja. wouden heel graag weg. Die wouden hier weg? Want? Ja, die vonden het hier te druk. Dus druk? die zijn naar de middle of nowhere in Frankrijk verhuisd. Oh, die zijn dus wel naar Frankrijk gegaan. precies. En jullie zijn hier naartoe gekomen. Ja. Jeetje man, geniaal, want het is niet druk hier. Nou ja, voor ons uit Amsterdam is dit echt een oase van rust. Ja, maar je zit hier wel aan het fietspad met heel veel fietsers. Ja. Wel aan de Dokkumer E en Ja. Elfstedenroute. Maar Ja. van de Weide die natuurlijk laatst vaak kwam, echt heel bijzonder. Ja, Er gebeurt genoeg, maar wel... Ja. veel bootjes. Ja. Ja. Ja, we hebben echt heel veel werk verzet hier, niet normaal. Ik denk dat we een jaar bezig zijn geweest, inclusief bouwstop. Bouwstop? Ja, vergunningsdingetje, nou laten we daar... Oké, Ja. ja. maar Maar dit is allemaal goed gekomen. ja, maar wat dan wel heel erg helpt, wij zijn eigenlijk een beetje gewend dat je altijd overal achteraan moet zitten. En hier heb je de Friese aannemer die zegt gewoon, dit gaan we fixen. En dan is het ook gewoon gefixt. Ja. Ja is ja en nee is nee. Ja, heel betrouwbaar. Heel betrouwbaar. Heel betrouwbaar. Ja. Daar had je eigenlijk niet veel werk van. Nee, Maar- eigenlijk een beetje zo weinig dat je, ja, het was een beetje... Nou, jij bent hier heel veel heen gereden, maar het is echt vakmanschap wat ze hier hebben geleverd. Ja, hè? Ja, daar de, zijn we de echt gebinten zijn omhoog gemoeten. heel blij mee. Het was gewoon echt best wel een rommeltje. Nou ja, dat hebben we flink laten aanpakken. Wauw. En Met dit als en resultaat. wat was wel leuk om te weten is dat er waren 20 timmermannen gevraagd. En die zeiden, er zijn er maar 2 die zeiden ja, dit durven we aan. Omdat een houtskeletbouw wel wat anders is dan een oude boerderij Ja, even aanpakken. zo. En uiteindelijk hebben die 2 mannen het gedaan. Ja, samen met nog een heel bouwteam eromheen. Hoor. Maar dat waren wel 2 gouden mannen. Kartrekkers. Fantastisch. Sapen en douwen. Sapen en douwen. Ja. Alle lof voor hen. Ja, alle lof voor zeker. hen. Mooi zeg. Hoe ziet de toekomst eruit? Nou ja, deze plek gaat nooit meer weg. Nee, deze blijft altijd van Ja, jullie. zeker Ja, weten. Heel je ziet er helemaal voor ons dat we straks met kerst en met onze kleinkinderen zelfs daar helemaal De tafel gevuld. tafel gevuld En is. precies, Ja. over zoveel jaar. Ja, over zoveel Ja. jaar. Heel gaaf. Tot de dood ons scheidt. Nou, ik kom dus ook in Biedaard wonen. Dus ik kom gewoon vanaf nu iedere week op de koffie. Nou, gezellig. helemaal goed. Ja, Ja, helemaal welkom.